Hey, wist jij al dat de musical Hoe overleef ik alles wat ik niemand vertel dit najaar naar de Nederlandse theaters komt? Je kent het verhaal vast wel. Het is gebaseerd op de volwassen bestseller van Francine Omen. En ik speel daarin de rol van Rosa. In oktober zijn er op 4 locaties in het land tolken Nederlandse gebarentaal aanwezig bij deze gave nieuwe musical. Dat betekent dat Hoe overleef ik in Roosendaal, Veldhoven, Venlo en Amsterdam toegankelijk is voor doven en slechthorenden. Een super toffe samenwerking van de theaters, Millennium Theater en Theater met Tolk. Rosanna Visser en Cindy Doorman zijn de 2 tolken Nederlandse gebarentaal die op deze locaties aanwezig zullen zijn. Kom naar het theater en ga samen met ons en een tolk mee op reis. Ontdek hoe Rosa en haar vrienden op zoek gaan naar zichzelf en elkaar. Je kunt kaarten reserveren via de website van deelnemende theaters of theatermettolk.nl. Heel graag tot in het theater!